welkom bij de Magical Journey van blockchain en Serverless. We gaan het hebben over hoe de problemen van het web 2.0, of welke problemen van het web 2.0 er momenteel zijn. En hoe blockchain en serverless dit kunnen oplossen. En we hebben een kleine use case, klein voorbeeld, en dat is Neoblog, iets wat wij samen hebben gemaakt. Ja. En om Neoblog een beetje te schetsen, eigenlijk is het niet meer en ook niet minder dan gewoon een simpele blog. Maar met deze simpele blog waren we een van de 10 winnaars van de City of Zion DApp Competition. City of Zion is de officiële developer community van de Neo blockchain. Dus toch wel een grote prijs. En we waren persoonlijk uitgenodigd voor de grootste Europese Neo-conference die plaatsvond in Amsterdam. En dat is niet alles, want we waren ook nog eens uitgenodigd op het Europees Parlement. En zijn we betrokken geraakt bij een van de hottest ICO's op de Neo-blockchain van dit moment. Dus, ik ben Jeroen. En ik ben Maurice. En dit is het verhaal van Serverless en blockchain. En decentralization. Maar dus allereerst, ga ik de klikker even naar Maurice geven. Merci. Oké, dus allereerst, een eerste vraag. Waarom nu decentralisatie? Of waarom blockchain? Hè? Dus waarom hebben we nu bijvoorbeeld Neo gekozen of blockchain gewoon gebruikt om user- en content management te doen in onze applicatie? En aan de andere kant ook nog, waarom hebben wij IPFS gebruikt, decentrale file storage, om onze data bij te houden? Dus, moet je je eens voorstellen. Je bent bijvoorbeeld een content creator of je bent gewoon iemand thuis die een video wilt maken. Wat heb je hiervoor nodig? Natuurlijk muziek. Dus hoe komen we aan die muziek? We gaan simpelweg naar YouTube, www.youtube.com, en we gaan daar een liedje zoeken. En ik weet niet of mensen hier een voorkeur hebben. Het zegt een goed liedje iemand? Nee? Pink misschien? Seriously? Ja. Dus we gaan Pink van What About Us nemen. Toplied. En nu een klein ding wel. Als we het liedje nu gaan downloaden, we kunnen het wel niet gaan gebruiken op YouTube, want het wordt dan geflagd. Maar daarbuiten is er wel niks dat ons tegenhoudt om het liedje gewoon te downloaden en toch te gebruiken in een video. En eenderwaar te verspreiden eigenlijk. Een ander voorbeeldje ook is als ik nu bijvoorbeeld een bepaalde foto in deze presentatie wil gebruiken. Ik ben zogezegd heel fel fan van eenden. Dus ik wil deze foto van een eend. Maar wat nu als de maker van deze foto heel trots is op die foto van die eend? Hè? Misschien is hij wel gecopyright, dat weten wij niet. Maar hier, er is niks dat ons tegenhoudt om gewoon die foto van die eend te gaan downloaden. Evenzeer als het liedje van Pink. Ja, juist niks. Maar wat als blockchain daar een oplossing voor kan bieden? Inderdaad. En om dat nog even duidelijker te schetsen, gaan we terug naar de problemen van web 2.0. Dus het huidige web eigenlijk. En dan komen we terug bij Mr. Mark Zuckerberg. Dus stel je eens voor, want als je nu Facebook gebruikt, Dropbox, Instagram, het zijn allemaal coole services. En we vertrouwen er allemaal op om bijvoorbeeld nieuws te volgen, geconnecteerd te blijven met onze vrienden, nog van alles. Maar je moet er eens bij nadenken. Hè. Betalen wij voor deze services? Nee hè? Nee. En hoe komt dat? If you're not paying for the product, you are the product. Wat gaan ze eigenlijk allemaal van u gebruiken? Dat is uw data. Ja. Inderdaad. En zoals wel afgebeeld is, die bedrijven die hebben dus gigantische datasilos of databases van uw data. En wat weten ze dus van u? Eigenlijk alles. Ze weten waar je op klikt, obvious, waar we zijn, dus momenteel zijn we een mooie moonbeat. Zelfs welke emojis dat we gebruiken en waarom we die gebruiken. En misschien nog het strafste van al, ze hebben ook de macht om passieve data van camera's te gaan lezen. En wat houdt dat in? Dat ze eigenlijk vanuit je camera kunnen gaan afleiden welke emotie je hebt, in welke mood je bent, en afhankelijk daarvan advertenties gaat tonen. Nou, maar wat doen ze daarmee? Geld verdienen. En niet zomaar ping-ping, veel geld. Ja. En
om meer precies te zijn, miljarden. En dat allemaal met uw data. En als je het mij vraagt, ik ben er totaal geen fan van. Maar toch, we gebruiken die services allemaal elke dag. Iedereen, allemaal. Urenlang. Maar eigenlijk gewoon om de simpele reden, omdat er nog geen alternatieven zijn. Maar nu moet je je eens voorstellen, wat als er nu toch een alternatief zou zijn, of binnenkort, je moet me eens voorbeelden of inbeelden, dat er een plaats is waar we onze eigen data kunnen bewaren, zoiets als een shared database over de hele wereld, waar alleen jij de sleutel van hebt. Dus je bent eigenlijk de eigenaar van jouw data en je kan kiezen met wie jij je data deelt. En dan heb ik met 3 woorden te zeggen: welcome to blockchain. Alright. Maar dus blockchain lost alles op. Waarom hebben we het vandaag dan ook nog over serverless? Lost blockchain dan toch niet alles op? Maar eigenlijk heel het verhaal van blockchain en decentralisatie in het algemeen kun je eigenlijk heel gemakkelijk ook onder de term serverless noemen. Misschien is blockchain en decentralisatie misschien wel het meest serverless van ze allemaal. Voor degenen die nog niet bekend zijn met de term van serverless, wil ik niet zeggen dat dit allemaal weggaat. Achter iets wat serverless is, staat nog steeds een server. Het is misschien een niet echt zo goed gekozen buzzword, maar oké. Wat houdt het effectief in? Wij als developer gaan ons niet meer moeten bezighouden met het opzetten en onderhouden en configureren van servers. Nee, dat doet deze meneer. Dus John van Silicon Valley is sysadmin en nog van alles. Maar dus wij hoeven dat niet meer te doen. Weg zijn de dagen dat wij dat effectief moeten doen en moeten ons enkel bezighouden met code en functionaliteit. Heel die movement is eigenlijk een beetje begonnen toen dat Amazon met Amazon Web Services begon. Roland heeft het al een heel deel aangehaald van de producten, EC2, S3, DynamoDB zelfs. De ene springt er echt wel uit. En dat is de Lambda. Functions as a Service. Heel automagisch, je schrijft code, je pusht dat naar Amazon en het werkt. Mensen zijn daarop gesprongen. Zo is bijvoorbeeld het Serverless Framework ontstaan. Zijn er nou cloud providers ermee opgesprongen? Google, IBM, Red Hat, Huawei is ook met cloud begonnen. En zelfs natuurlijk Microsoft, die wou ook op die hype springen. Dus, wat is nu het toekomstbeeld? Jij als developer, gelijk Richard hier met zijn decentralized internet, je hoeft je enkel bezig te houden met code, dat te pushen en het werkt. Top. Langs de backend is eigenlijk Lambda's Functions as a Service de grootste speler rond serverless. Langs de frontend, een term die niet echt onder serverless wordt gebruikt op dit moment, maar ik vind wel dat hij zeker langs de frontend er wel toe past, zijn PWA's, Progressive Web Applications. Het is een buzzword, het is een soort technologie dat nu echt wel in opmars is. Tinder is bijvoorbeeld geconfigureerd naar een PWA, Pinterest, Hacker News. Hoe komt dit allemaal? Wel, Google is begonnen met de technologie achter PWA's te standaardiseren. En daarna is Mozilla erbij gekomen. Onlangs ook Safari. En natuurlijk kon Microsoft weer niet ontbreken met Edge. Ja, dus Edge zit er ook bij. Dus we hebben heel veel browsers die met deze technologie bezig zijn. En welke implicatie heeft dat? De functionaliteit die voorheen heel veel onder mobiele applicaties zat, kunnen we plots ook in webapplicaties gebruiken. Dus install from App Store is niet meer nodig. Op onze Android of op onze iPhone hoeven we gewoon aan te duiden dat we het aan onze homescreen willen toevoegen en plots kunnen we gewoon Tinder gebruiken en het is eigenlijk een webapplicatie. Welke andere functionaliteiten zitten hierbij? Het is niet enkel installeren, het is het ontvangen van push messages, het is het offline bijhouden van uw data, het is het gebruiken van payment solutions dat native geïntegreerd is in web en voorheen ook in mobile. Dus we hebben backend en we hebben frontend. Een andere case is meer langs decentralisaties. IPFS is daar een heel groot voorbeeld van. Denk aan LimeWire van vroeger, maar dan voor uw files, uw artikels of uw statische content van websites. LimeWire van vroeger, jij bent een server, je vrienden zijn een server, je familie, vrienden zijn een server. Dus je zet eigenlijk één decentraal netwerk waar je peer-to-peer data van elkaar kunt afhalen. Dat klinkt wel een klein beetje gelijk blockchain. Ja,
ja, je hebt wel een beetje gelijk, ja, inderdaad. En misschien daarom ook dat je aanhaalde dat blockchain misschien nog het meest serverless is van allemaal. Maar ik stel me dan de vraag, is het nog wel veilig? Ja, dat is wel een goede vraag eigenlijk. Want niet iedereen heeft de beste intenties voor. Hè? Er kan wel een shady kerel tussen zitten. Ja, hoe gaat je dat veilig houden? Ja, zeg het eens. Dus blockchain projecten die zijn zo gebouwd dat je eigenlijk geen vertrouwen meer nodig hebt. En zodat je toch in een veilige omgeving terechtkomt. En zo hoeven mensen dus eigenlijk ook niet meer bang te zijn om bepaalde security issues of om gehackt te worden bijvoorbeeld. Nice. Dus we hebben nu blockchain en serverless overlopen. Maar waar precies in de space van aanblockchain en serverless, waar staan we nu precies? Of misschien om het beter te verwoorden, waar kunnen deze twee technologieën ons vandaag de dag al aanbieden? Ja, dus een fully decentralized application maken, is dat eigenlijk al mogelijk. En dat is een kleine use case die wij ervoor gebouwd hebben. Dus eigenlijk onze decentralized application, dus NeoBlog. Dus ter illustratie gaan we een klein beetje het verhaal van NeoBlog nu vertellen. Het begint natuurlijk met een idee. En blockchain, serverless zijn coole technologieën. Wat gaan we ermee maken? Gaan we een decentralized exchange maken? Of misschien supply chain volgen? Of het voorbeeld wat ik aanhaalde met Pink. Of de foto van de eend. Een applicatie maken om data ownership te traceren. Of misschien wel een ruimteschip te bouwen. NASA is al grants aan het uitdelen, hè? Dus spring er maar op. Maar nee, wat gaan wij doen? Wij gaan een blog maken. Waarom? Simpele implementatie. Je zult het straks ook wel horen, er was een wedstrijd aan verbonden. Dus het moest snel gaan. We gaan ons user management en content management gaan we in een smart contract steken en we gaan onze effectieve artikels van onze blog gaan we in IPFS hosten. Dus, let's go. Langs de frontend, als je onverschillig bent over welk framework dat je kiest, moet je toch nog steeds een keuze maken. Gaan we React gebruiken, gaan we Angular of Vue gebruiken. En dezelfde toolkeuze ligt eigenlijk ook langs de blockchain kant. Ja, inderdaad. Dus hier kunnen we ook weer de vraag stellen van welke technologie gaan we nu gebruiken. En dan komen we allereerst op Hyperledger Fabric. Oké, wat is Hyperledger? Zoals HDJ al lichtjes heeft aangeraakt, Hyperledger is een permission blockchain. Dus wat wil dat zeggen? Mensen moeten dus de permissie gekregen hebben om de blockchain te mogen betreden. Maar wat is het neveneffect hiervan? Dat de data ook niet meer publiek is. En in tegenstelling tot Ethereum, waar de data wel publiek is, dat willen we behalen natuurlijk. We willen onze blogpost publiek. Dus in dit geval valt Hyperledger wel af. Oké, next one. BigchainDB, ook een redelijke populaire. Wat is BigchainDB? Eigenlijk gewoon een database genomen en die blockchain eigenschappen gegeven. Dus eigenlijk een blockchainified database. Maar jammer genoeg ontbreken hier smart contracts. Dus we kunnen hier onze user en content management heel moeilijk gaan beheren. Dus ook BigchainDB, andere use case. En uiteindelijk zijn we dan bij het Ethereum alternatief Neo uitgekomen. Maar waarom nu precies Neo? Wel? Ja, er was een wedstrijd aan verbonden en Maurice kwam af. Hey Jeroen, kom, doe mee. De maanden ervoor al, Jeroen, doe Neo, trade Neo. Begin er maar eens in te lezen. Ik was dat gezaag echt kotsmuug. Dus, ik ging eens wat onderzoek doen en ik vroeg aan Maurice, wat is dat nu eigenlijk, Neo? Ja, en op dit moment werd ik heel blij. Hè. Ik zeg, Jeroen, dat werd tijd, jongen. Ik zei tegen Jeroen, wel, de Neo-blockchain, dat is niet zo'n blockchain. Eigenlijk toch wel, maar toch ook weer niet. Hè. Maar goed. De Neo-blockchain, om het kort samen te vatten, maakt het mogelijk om toch wel redelijk snel veel transacties te verwerken. En aan de andere kant heeft het ook een ijzersterk consensusalgoritme en ook ecologisch ten opzichte van Ethereum met een mining. Geen fan van. Maar hetgeen wat ik het belangrijkste vind eigenlijk, is dat iedereen in deze zaal, of toch praktisch iedereen, vandaag al een smart contract kan gaan beginnen schrijven voor de Neo blockchain.
Want ik kan dit gewoon met je favoriete taal gaan doen. Met C#, of ja, misschien niet iedereen zijn favoriete taal. Met Golang, Java, binnenkort ook TypeScript. Top. Ja. Het is nog niet ver, het is niet ver hoor, want TypeScript is er echt bijna. Maar dus ja, we hebben ons frontend framework, ik had voor React gekozen omdat ik een hele grote React boy ben. We hadden Neo als onze blockchain, dus we gaan ermee beginnen. Natuurlijk gaan we niet direct beginnen met onze code naar mainnet of naar testnet zelfs te pushen. We gaan eerst op ons eigen in een gesloten omgeving alles testen. Daardoor kregen we van City of Zion een Docker waar de Neo-nodes op gesimuleerd waren. Maar heel die opzet was eigenlijk al heel erg geconfigureerd geraken. Er was toch wel een serieuze moeilijkheid aan. Ja. Oké, maar het is uiteindelijk toch wel gelukt. Ja. Kudos. Dan onze tweede stap. Dus we moesten nu onze backend eigenlijk gaan schrijven, dus ons smart contract. Maar we hebben daarvoor gekozen, we hebben Python genomen. En waarom? Omdat op dat moment het meest geondersteunde library is, zal ik maar zeggen. Maar zelfs de meest ondersteunde libraries waren er bepaalde dingen die ontbraken. Zo kon je bijvoorbeeld nog geen externe libraries gaan importeren. En moesten we dingen zoals serialisatie en zo zelf gaan schrijven. Dus hier werd het al ietsjes moeilijker, maar ook dit kon er wel aan. Ja. We hadden wel één library die we konden gebruiken, maar dat was specifiek voor met de Neo-blockchain te communiceren. En langs de frontend kant was het juist hetzelfde. We hadden de Neon.js SDK, wat dan JavaScript SDK was voor met de Neo-blockchain te communiceren. Maar de correlatie tussen de twee libraries langs smart contract kant en frontend kant was eigenlijk dat de documentatie redelijk pover was. En wat hebben we dan eigenlijk gedaan? We hebben bovenop de JavaScript SDK nog een Neo-blok specifieke SDK gebouwd. Een wrapper rond een wrapper. Oké, it works. Maar we hebben ons smart contract, we hebben onze frontend. Een ander stuk was de file storage. We gingen daarvoor IPFS gebruiken om toch nog eens iets anders te kunnen vastnemen. En heel die opzet viel eigenlijk nog wel mee. Maar er waren toch wel een aantal kinks in de kabel. Ja. Een heel mooi voorbeeld is de caching. Dat is echt een levende hel bij IPFS. Dus op dat vlak nog niet zo top. Maar ook één ding wat heel eigenaardig was als we onze applicatie gingen opstarten, dus we gingen naar Neoblog, naar de website, dan werd dat geblokkeerd door een virusscanner. Waarom? Ja, die dachten ze aan piraterij deden, omdat dat eigenlijk peer-to-peer connections zijn. En dat is natuurlijk niet wat we willen hebben, want de app was praktisch onbruikbaar. Ja, maar ja, het laatste deel was dan eigenlijk onze applicatie, onze frontend, onze PWA gehost krijgen. Ik had het domein via Namecheap gekocht en ik had zoiets van ik gebruik Search for Hosting. Daar moest ik nog voor een PWA, dat moet op HTTPS zijn, dus ik moest een SSL-certificaat hebben. Ik dacht we gebruiken Let's Encrypt, maar Namecheap is daar niet echt zo'n fan van. Dus kort en omweg, alles buiten het domein hebben we dan op Netlify gezet en dat is gewoon in één klik, is dat veilig, is dat gehost, je kunt dat via GitHub doen, echt prachtig. Kudos voor Netlify. Dus we gaan onze checklist af. We hebben een idee, Neoblog. We hebben een blockchain, Neo. We hebben een smart contract dat in Python geschreven is. We hebben een frontend dat in React geschreven is. We hebben onze file hosting dat in IPFS is. En dan gaan we deployen. Ja, eindelijk deployen. Hè. Ik was hier zo enthousiast over, als een grote Neo-fan mag ik wel zeggen. Ik zeg, we gaan eindelijk onze eerste applicatie gaan deployen op de Neo, op het Neo Public Testnet. Hè. Maar allereerst, wat moeten we daarvoor doen? We moeten heel die blockchain gaan downloaden. En er zijn miljoenen blokken. En dat duurde toch wel even. Ja, toch minstens 8 koffies. Nou, oké. We hadden alles binnengetrokken. We hadden onze applicatie, stond op Netlify, alles werd gepoint naar testnet. We hadden heel ons commando klaar voor te deployen. En nu is het verpest. We merkten dat niks meer werkte. So be it. Al die moeite voor niks, Maurice? Ja, ik had ook in mezelf gedacht van damn, we're screwed. Ja. Eigenlijk was het een kleine fout langs de frontend kant. Want, wat hadden we? We hadden IPFS, dat moet op HTTPS. Een PWA moet op HTTPS. Dat was allemaal langs Netlify voorzien. Maar de nodes van de blockchain waar we mee communiceren, waren nog allemaal op HTTP. Doe daar een browser gelijk Chrome en je zegt,
dat gaat niet. Dat heet mixed content. Je mag niet van HTTPS een call doen naar HTTP. Dat is onveilig. Dat kunnen we niet garanderen dat je nog veilig bent. Dus we blokkeren dat af. Wat hebben we dan gedaan? Een proxy tussen de nodes gezet. En alles werkte. Dus we waren klaar. Kleine fail langs onze kant. Maar ja, let's forget it. Maar dus, we hebben blockchain en we hebben serverless. Is dat al klaar? Zijn we er al? Zeker langs de blockchain kant is de instapdrempel nog redelijk hoog. Maar hij is wel gestaag aan het dalen. Ja. En een goed voorbeeld hiervan. Dus de wrapper die wij rond die SDK hebben moeten schrijven, dat is nu niet meer nodig, gelukkig maar. En ook het opzetten van een testnet is nu mogelijk met gewoon 1 commando. Ja. Zelfs serialisatie en deserialisatie in een smart contract is sinds een paar maanden opgelost, dus yay. Dus we hebben al deze hype technologieën en we willen die gebruiken. Ja, zij niet bang om je handen vuil te maken, want er is nog veel wat nog heel onbekend terrein is. En net zoals gelijk Adrien aanhaalde, it's just not there yet. Maar we geraken er wel. En dat was Neoblog. Thanks. Bedankt voor die interactieve uiteenzetting. Nu, ik kan voor alle coördinatoren spreken, denk ik, dat we heel trots zijn wanneer alle bruggen worden gebouwd tussen verschillende deeldomeinen binnen BeWire. In dit geval events en trace. Zijn er nog andere samenwerkingen die we aan het vooruitzicht hebben van jullie twee? Of is Neoblog iets wat jullie nog verder gaan uitbouwen? We zijn aan het praten met met de maker van de meest gebruikte nieuwssite rond neonieuws. Hij had al een hele hoop ideeën en we zijn eigenlijk alles een beetje aan het samengooien en kijken hoe we dat voor News Today kunnen gebruiken en hoe we daar nog verschillende andere services aan kunnen gooien. Een soort van Neo-content stack zijn we wel aan het bouwen. En dan ook NOS, de ICO waar Maurice het over had. Dat is ook een project waar we dankzij Neoblog en langs de Dapps competition waar we eraan zijn gekomen. Ja, oké. Daar straks is het eventjes kortelings aan bod gekomen. Dat jullie op het Europees Parlement zijn uitgenodigd geweest. Jullie hebben daar de founder of de oprichter van NEO kunnen ontmoeten. Ja. Heeft hij in zijn kaart laten kijken? Wat is volgens hem de toekomst van de NEO-blockchain? Ik weet dat NEO-blockchain, aangezien dat het ook een Chinese blockchain is, dat zij redelijk nauwlettend zijn naar wat de wens van de regering is. Dus zij staan sterk op het punt van compliance. Dat is eigenlijk het enige wat we mogen vrijgeven van we do compliance. Ja, dus hij heeft ook nog heel wat informatie voor zichzelf. Ja. Inderdaad. Wat iets aan toe doen? Ja, de Neo-blockchain lijkt ook meer de focus op eigenlijk om een smart economy te creëren. En dus als jij Neo intypt op Google, dan is dat ook het eerste waar naar boven komt. Dus dat is ook iets waar ze heel erg naartoe aan het werken zijn. Behalve als je naar de Matrix ziet. Dankjewel mannen.